Er is niks vervelenders dan een telefoon die bijna leeg is, of die al leeg is terwijl je buiten bent of onderweg. Dan heb je natuurlijk heel veel verschillende powerbanks die je kan kopen, maar een powerbank kan je ook heel erg makkelijk zelf maken. En vandaag ga ik jullie laten zien hoe je dat doet. Wat heb je hiervoor nodig? Een soldeerbout, soldeertin, een spitse tang, een 9 volt batterijclipje, een auto USB lader, een leeg metalen doosje, een 9 volt batterij en wat tape. Dit is je positieve pol, dit is je negatieve pol. Als je het eraan hebt gesoldeerd, dan gaan we hier een klein openingetje maken voor de USB-poort. Zo makkelijk is het dus. Hij werkt, hij doet het. Ik ga het nog een keertje laten zien voor als je niet gelooft. Ik trek even het kabeltje eruit. Zo. En als ik hem er weer in doe. Hoppatee, begint hij op te laden. En het loopt echt via dit kastje. Vind jij deze video nou handig? Vergeet het dan niet te delen met iedereen die je kent. Geef ook even een duimpje omhoog. Laat een reactie achter. En als je het zelf hebt geprobeerd, laat het dan ook weten. Ik zie graag jullie reacties tegemoet. En dan zie ik jou de volgende keer bij Handig. Dat is handig.